Je kunt het eigenlijk bijna niet omschrijven. Het was gewoon dramatisch. We hadden gewoon van de een op de andere dag inderdaad gewoon geen werk meer. Of wij merkten het eigenlijk al in februari, zeg maar. Wij bouwen voor hele grote modehuizen in Parijs altijd de fashion shows. Mm-hmm. En die belden ons op een gegeven moment al op dat er minder mensen zouden komen. Met name Aziaten. Dus dat de hallen dus kleiner moesten gaan worden. Mm-hmm. Wij waren ook nog een ander groot project aan het bouwen in de Franse Alpen voor een festival. En dat werd op een gegeven moment ook geannuleerd. 3 dagen voor de opening. En ja, 16 maart kregen we dus de lockdown. En vanaf dat moment regende het aan annuleringen. En dat was... Ja, dan moet je met alle klanten in gesprek en je weet gewoon niet wat je overkomt. We hebben een team samengesteld, zeg maar, van ja, hoe gaan we dit aanpakken? Wat komt er op ons af? Want we hebben ook nog 6 buitenlandse vestigingen, dus wij hadden op dat moment mensen in Las Vegas zitten, we hadden mensen in Wenen zitten, we hadden mensen in Kielce in Polen zitten, we hadden mensen in Frankrijk zitten. We hadden toen 300 mensen aan het werk en het was eigenlijk best wel beangstigend als je bij ons, zeg maar, over het Rijn loopt. Groot normaal, Rijn. Weet je, wij zouden dit jaar een topjaar gehad hebben. We hadden Formule 1 Songfestival, de Invictus Games. En dan noem ik alleen maar Nederland op. Hè. Ook nog in het buitenland heel veel mooie nieuwe projecten binnengehaald. Dus wij zouden dit jaar, wij waren gewoon klaar voor het seizoen. Dan ga je kijken van ja, hoe lang gaat het duren? Want je weet natuurlijk niet, gaat het een maand duren? Gaat het een half jaar duren? Je weet het niet, hè, op dat moment. Je moet jezelf gezond houden, maar je moet je bedrijf natuurlijk ook gezond houden. Dus ja, er was geen andere optie dan te krimpen. Over 10% van je vaste mensen? Is wel iets meer. Ja, 20-25%. Okay. Ja. Ja, dat was echt wel zwaar. En maar goed, weet je, je kunt natuurlijk... Je organisatie niet zo ver krimpen. Want je weet niet wanneer het weer op gang komt. En die mensen hebben natuurlijk heel veel kennis en know-how. Ja, dat moet je toch proberen om binnen je bedrijf te houden. En toen zijn we eigenlijk op zoek gegaan naar bedrijven in onze omgeving die het wel nog heel druk hadden. En die staan te springen om goede mensen. En wij hebben allemaal goede mensen, want ja, dat zijn echt allemaal toppers. En toen zijn we ze eigenlijk collegiaal gaan uitlenen. Eigenlijk gaan detacheren. Bij andere bedrijven bij ons in de buurt. Wat slim. Ja, en we hebben ook, zeg maar, voor de mensen op kantoor in Kessel, hebben ook ander werk gezocht. Er zit ook een bedrijf bij ons in de buurt die verpakken tandpasta's. Dat is dat komt uit Amerika, maar die moeten dan verpakt worden in een Nederlandse verpakking met een Nederlandse bijsluiter, et cetera. Ja. Dus dat hebben we bij ons in Kessel gedaan. En hadden we 2 supervisors van dat betreffende bedrijf. En dan konden we, zeg maar, mensen van kantoor, want die hadden natuurlijk ook niet de hele dag iets te doen. Nee. En dus op een gegeven moment hebben wij, zeg maar, een order aangenomen om... ik moet er eigenlijk nu nog wel om lachen. Zeg maar, om 100.000 tandpasta's om te verpakken, zeg maar. Eigenlijk is dat achteraf gezien ook wel nog wel heel goed geweest voor de teamspirit. Weet je, en ik vind het ook belangrijk dat mensen in hun ritme blijven. Hè? Want als ze niet in hun ritme blijven, valt iedereen een beetje in slaap, zeg maar. Ja. En dus eigenlijk was dat wel... Dus we hebben mensen collegiaal uitgeleend. We hebben dus werk gezocht in Kessel om mensen aan het werk te houden. En zo zijn we eigenlijk wel heel creatief bezig geweest om allerlei dingen te bedenken. Hoe belangrijk is de regio dan? Ja, de regio is wel heel belangrijk. We hebben echt wel heel veel mensen bij ons uit de regio. Ja. Ja. En we hebben heel veel mensen met heel veel kennis. Dus, mm-hmm. Nee, maar ik kan me ook voorstellen dat als je die, hoe noemen ze het, collegiaal uitlenen. Dat ook te maken heeft met een gunningsfactor. Dat ook de andere bedrijven openstonden. Natuurlijk, dit gaan we gewoon doen. Absoluut, dat moet ik echt. Want ik wil ook alle bedrijven echt voor bedanken. Want weet je, iedereen stond ervoor open en heeft ons gewoon geholpen in die tijd. En
Ja, dus ja, dat was echt heel fijn. Ja, want dat hadden we ook echt wel nodig. De oude business is dus zeg maar de wereld of Europa rondreizen en allerlei evenementen bezoeken. En wij doen ook altijd heel veel hospitality. Dus ja, je bent gewoon 7 dagen in de week ben je gewoon heel druk bezig met allerlei activiteiten. Daarnaast dat stukje demontabel bouwen. Mm. Dus dat zijn dus tijdelijke supermarkten, tijdelijke sporthallen, tijdelijke distributiecentra's. Tijdelijke theaters. Kijk, dat stukje loopt gelukkig wel nog door. Hè? Dus we zijn nu ook in Assen bijvoorbeeld een tijdelijk restaurant aan het bouwen. Maar waarvoor heb je een tijdelijk restaurant nodig? Nou, als ze toch allemaal dicht zitten? Zeg maar, of een tijdelijk theater? Dat is bij Defensie is dat. Dus kantines die sterk verouderd zijn en die vernieuwd moeten worden. En waar ze dan zeg maar een tijdelijke hal voor neerzetten. Toen kwamen we in de coronatijd en toen hebben we ook ons hele sales team, wat dus zeg maar gespecialiseerd is in de evenementenbranche, hebben omgeschoold naar de semi-permanente markt, dus op het gebied van demontabele gebouwen. Ja. Die zijn toen ook gaan focussen op die demontabele bouw. Er zijn opdrachten uitgekomen als tijdelijke ziekenhuizen, die triagetenten. We hebben hier in Nederland ook een stuk of 5 triagetenten mogen bouwen. Hm. Een groot ziekenhuis in Cardiff, een groot ziekenhuis in Jersey. Dat was eigenlijk een hele andere tak. Maar ja, op dat moment was dat wel mooi. Want we konden ook onze mensen natuurlijk aan het werk houden. Ja. En we mochten weer tenten bouwen, zeg maar. Hm. Maar vervangt dat de omzet zoals die was? Nee, belangen na niet. Nee, absoluut niet. Nee, dat is ook wel een druppel op een gloeiende plaat. Maar ik bedoel, je bent wel aan de slag, weet je wel. Het is van een bedrijf wat gewoon helemaal stil ligt, mag je weer wat gaan doen, weet je wel. Dus nee, dat kun je nooit vervangen. Nee, dat is onmogelijk. En teststraten dus. Ja, en dus zeg maar van de ziekenhuizen, triage en toen kwam nog de restaurants en de buitenterrassen, dat was nog een stap daartussenin. Aha, ja, ja. Daar hebben we ook verschillende gebouwd. En toen kwamen de teststraten, ja. Dus wij kregen de aanvraag om verschillende teststraten te bouwen. Ja, en dat gaat dan ook heel snel. Hè? Dus je bent in gesprek en op een gegeven moment was het donderdag opdracht en vrijdag bouwen. Ja, dat is ook wel een beetje onze kracht. We hebben een enorme veerkracht en zijn heel flexibel. Dan staat ook iedereen weer paraat om er weer mee aan de slag te gaan. Hoeveel procent draai je nu ten opzichte van wat het was? Ja, goed, het is gewoon 70% is gewoon weggevallen. Dus nog steeds weg. Ja, dus ja. En hoe hou je dat vol met slechts 20%? Heb je veel aan de overheidssteun? Wij hebben NOW 1 en NOW 2 aangevraagd. Dus dat hebben we wel nodig gehad. Maar dan nog, denk ik, van hoe doe je dat dan? Als je 70% van je omzet al bijna drie kwart jaar niet hebt. Ja. Nou goed, we hebben dus zeg maar, we kregen ook inkomsten dat we natuurlijk mensen collegiaal hebben uitgeleend. Ja. Ik bedoel dat het vergoedt natuurlijk niet het hele salaris van iedereen, maar dan heb je in ieder geval een mooie tegoedkoming daarin. En wij zijn wel een gezond bedrijf. We hebben altijd goed op het bedrijf gepast. Je hebt reserves. En ik denk dat het ook wel een beetje inherent aan familiebedrijven is. Ja, we willen weer vooruitkijken. Het team wat we nu hebben, nou, dat is echt het minimale team wat we nodig hebben. Mm-hmm. Dus zodra als we zien dat er ook maar weer enig perspectief is, dan gaan we weer opschalen. En we zijn ook weer met nieuwe plannen bezig. En hopen dat we weer heel snel aan de slag kunnen met het bouwen van mooie evenementen.